Goedendag. Zeg het eens. Ik ben Van Heer van Omroep Friesland. De vraag is dan, wat hing het er bij jou boven de bank? Je let de heer? Ja, Een olifant. een olifant. Ja. Mogen we die misschien even zien? Ja, natuurlijk wel. Ben je bang voor een hond wel? Nee, meestal, het hangt van de hond af eigenlijk. Ja, een Jack Russell. En dan een beetje wild, maar hij wordt oké. Ja, Russel is nog op het dwang. Ah, goeie. Oh, die hond. Kom eens even. Ja, die hond is wel enthousiast inderdaad, hè? Dat zei ik al, hoor. Ben je bang voor een hond? Een olifant. Ja, ik ben gek op olifanten. Ja? Ik heb ooit eens op een olifant gezeten hier in de buurt. Oh ja? Een echte. Ja, een echte, ja. Een echte. Ja. En hoe dat zat dan? Nou, ze hadden deze buurt opgeknapt. Allemaal nieuwe riolering. En De straat en dat spul allemaal. wij werkten alle twee bij de gemeente. En de wethouder die zei, nou ik ga niet op die olifant zitten. Nou, toen zei ik met mijn grote mond, doe ik het wel. Ja, Ja, daar kon ik er niet meer onderuit. wist hem. Dus vandaar. En hoe wie dat? Nou, wel een beetje eng. Ja? Gong ik in galop? Nee, gelukkig niet. Nee. Jo, heb een beetje wat opbenen. Oh, ze hebben me gerust om de poorten. Oh. Ja, dat is vooral deze. Ja, oh ja. Maar ja, ik heb vroeger een hoop sport aan, dus ik kon een beetje knap voetballen. Dus, Ja, maar dat is het mij wel eens van die voetballers, die hebben wat opbenen. ja. Maar Jo, Ik was een beetje, een beetje erg, hè? ja, Jo kon wel heel goed voetballen dan. Nee, nou goed, ja. Ik heb altijd wel de kromme benen gehad, ja. Vooral deze die rechter. Wat is dat? Maar dan loop ik wel eens ergens, nou, dan komt een achterop. Hoi Jan, ik zie een beetje ticket ben je. Maar ja, dat is logisch. Nee, maar uiteindelijk een nieuwe knie hebben, maar dat wil hij niet. Nee? Op deze leeftijd, dan op je. Nee, dat wil hij niet. Kun je de beide knuppels net omdraaien? Dat is Ja, misschien wel. Ja, misschien wel. En die linksbeen net, maar ik dan best. Ja. Nou, ja. Nou ja.